Een hele goede dag en welkom bij de HAVO Diddels deel 1. Paradiddels verdeeld tussen handen en voeten. Dat is dan ook de afkorting HAVO, handen, voeten. En we gaan beginnen bij 1a tot en met 4b. Daar gaan we namelijk de paradiddels, alle vormen die we kennen, startend op de B's, maar ook startend op de hand. Dat zijn eigenlijk de B-getallen, zeg maar. Gaan we spelen tussen B's en linkerhand. En daarna tussen, wat je ook kan doen, B's en rechterhand. Komt-ie aan, 1A. Kan ook met rechts. Dan gaan we naar 1B. Is hetzelfde als 1A, alleen begin je dan op de tweede tel van 1A. Komt-ie aan, 1B. Nou, op de hi-hat in plaats van op snare. En de rechterhand die speelt de backbeat, dus de tweede tel op snare drum. En zo heet dat open-handed spelen, omdat je handen niet zoals traditioneel eigenlijk altijd gekruist zitten, maar open. Komt je aan, 5A. Hetzelfde paradiddel, alleen nou op de tweede tel van start van 5A. Komt-ie aan, 5B. Je speelt de paradiddels tussen B's en linkerhand op de snare, de linkerhand op snare.
met de rechterhand speel je op hi-hat of rijdt. Eerst 16e en vervolgens een maat achter. Achtsten. Dus dan krijg je bij 9, stel dat ik die eventjes hier op de rijdt speel, krijg je dus dit. 9. Ja, dus in de eerste maat speel je met rechts alles mee, alle nootjes die op bass en snare zijn. En die maat mag je best op zichzelf alleen al blijven herhalen totdat het lekker loopt. En in de tweede maat van 9, dan ga je dus hier op de rijt achter spelen. Dus dan speel je niet meer alle nootjes tussen bass en snare mee. Sommige wel, sommige niet. Achter elkaar. De paradiddle op een andere plek begonnen. Komt ja, 10. Uiteraard ben je zelf vrij om bijvoorbeeld die linkerhand van de snare af te halen en ook op toms te spelen. De rijt die ik zojuist speelde mag je ook op hi-hat spelen, maar je kan die ook op een floortom bijvoorbeeld spelen. Nou, dus je kunt zelf variëren. Heel veel succes en veel plezier. En dan zien we je bij de volgende les hopelijk weer. Tot dan!